Het is toonsje 9 januari, de dag dat er hield iets minder bijen op de vloot binnen. Het is ook de dag dat Nederland had druk maakt om ballen met asbest. En het is de dag dat bekend maken wordt dat er in Friesland minder yield naar de dieken gaat. En naast dat zal ik nog met Sjoerd Bootsma en ik met Steven Sterk praten over de Frieske popmuziek. Joen en welkom bij Bient. En Joen, dan is dan echt de première van Vaderpaard. En achter de schermen is de hele weekend nog druk werken om de vaststelling op die het in elkaar te krijgen. Zij heeft wel een lasso, maar zij doet niet wat ik doe mooi. Dat kan zij niet. Maar zij doet wel. Zij kijkt naar mij en ze probeert dat na te doen. De veerboordoorlog tussen rederij Doeksen en de EVT, de eigen veerdienst ter Schelling, zorgt voor een grote twaspjalt op Skielge. Even waarom nou het begin. In 2008 krijgt de EVT toestemming om de concurrentie aan te gaan met de grote rederij Doeksen, die op dat stuit een monopoliepositie had. En hield dit meer mensen maatje dan gebruik van de nieuwe veerdienst, die het boppen dat ook volle goedkoper is. Doeksen zei Jittrog in financieel zwaar waterruitje en krijgt hulp van de staatssecretaris. Want zij besluit dat de EVT van 1 februari zo net meer varen mag. Dit weekend dan stuurt Omroep Friesland de documentaire uit Het Verdielde Eilanden. En Ian van de makkers zit hier aan tafel. Jan-Jelle Ringnalde, welkom. Dank je. Ja, daar heeft een week lang op het eiland zitten, op Skielge. Hoe ben je er eigenlijk hier? Met de boot van de EVT of met de boot van Doeksen? Maar beide. Met beide? Ja. Dat wie bewust? Dat wie bewust. Ik ben 2 keer heen en weer geweest. Heb beide keren ik net betellen. Ik dacht, ja, ik ben toch beide dwaan. Want hoor, zit je als journalist niet goed, hè? Ja, nou, een hele mooie documentaire. Die is dus dit weekend is hij te zien. Maar ze hebben even een lietstukje zien. Dat is mij de trailer. Prima. Ik ben eigenlijk niet van plan om op te geven. Als dit zo doorgaat, dan gaat het een keer fout. Dat kan niet missen. Je hebt 2 kampen. En ik denk sinds de komst van de EVT dat de collega ook met sprongen vooruit is gegaan. Ja, het ergste vind ik dan op dit moment is dat een gezond bedrijf ook kapot gemaakt wordt. En waarom? Het is een politiek spelletje natuurlijk. Hier zijn geen winnaars meer. Het zijn alleen maar verliezers. Ja, Jan-Jelle, hoe ervaren de Skielgers, de eilanders eigenlijk, de strijd tussen de EVT aan de ene kant en Doeksen aan de andere kant? Ja, die heeft het ook heel dreig mee. En wat ze zelf ook zeggen, wat wij jaren van dat er een grote verdeeldheid is. Dat klopt. Dat klopt. Een voorbeeld ervan, er is een populair internetpodium, dat is de Vatzoeker, een Skielger internetpodium. En daar hebben ze een soort van poll gehouden van, ja, hoe zit het nou? Wel is het de vakkeuren? En dan zie je dat het eigenlijk 50-50 is. De ene kant zei het van, ja, die EVT is prima, met Blue. En de andere kant zei het van Doeksen, met alleen nog Blue. Ja, daar is er een week omspaard, kan ik me zo voorstellen. Binnen de meesten eigenlijk wat happig om te reageren voor de camera? Nee, dat is wat jammer. Dus in het begin hebben we een heel soort mensen al bellen van, doch je een verhaal? En wat vind je van de kwestie? Wel is je, wat vind je beter? EVT Doeksen? Of dan was het verhaal van de telefoon wel vertellen, maar dan komt natuurlijk op lijst stellen bij de vraag. Nou ja, dat wil ik graag voor een camera doen. Uiteraard, maar dan ben je uiteindelijk televisiemaker. Juist, Arjen. En nou ja, dan valt er wat de stilte. En dan is het toch, nee, dat doe ik liever niet. Want ze praten net zo vol Fries. Dus, Nee. Maar wie is er verrast toch? Kan het als een verrassing? Of hier is het misschien ook wel een beetje verwachten dat ze een beetje achterdochtig zijn of misschien wel benauwd? Ja, nou ja, dat was eigenlijk de reden dat ik het programma maakte. Ik ben natuurlijk wel eerder voor de Omroep wist. Om reportages te maken en toen viel ik al. Nou ja, dat het toch moeilijk lijkt. De meesten praten er net graag over. En, nou ja, dus eigenlijk wie dit wel meer verwachting. En als je dan die antwoorden krijgt van nee, dan denk je van ja, dan moet je er zeker wat van maken. Ja. Toch is het slaggen. Ja. Alhoewel wel anoniem. Maar let wel, iemand, dat is een ondernemer, een Skielger ondernemer. En die wil wel wat reageren, maar wel anoniem. Laten we er even naar zien. Je moet sowieso niet praten openbaar. Nee. Want, helemaal als je een bedrijf hebt, dan moet je dus wel uitkijken wat je doet. Dus daar zit heel veel onvrede, alleen dat uitzicht helemaal niet. Dus niet één die voor de camera een verhaal wil doen. Die echt de waarheid vertelt. Doeksen is toch wel een hele grote orgaan, een hele groot bedrijf op de Schelling. Het heeft heel veel macht, heel veel lijntjes. Mocht de EVT verdwijnen, dan hebben we echt een probleem. Dus iedereen houdt gewoon zijn mond. Kunt u vertellen hoe ver die druk van Doeksen gaat?
Nou ja, ik vind gewoon wat hij nou doet. Doeksen is al een aantal jaren bezig. En nu gaat hij mensen, de bevolking van de Schelling manipuleren, van vaten eruit halen, personeel ontslaan. En alle subsidies trekt hij in, die hij geeft aan de Schellingenvereniging. Nou, dat vind ik gewoon onder de maat. Dat vind ik een beetje kinderachtig. Ja, ik schrik hier eigenlijk van. Is het echt zo? Ja, het zal wel zo wezen. Ik heb net betocht daarin. Nee. Nee, het is zo. Ik heb met deze man praat. We hebben in een café zitten en we hebben er en hij wil heel graag zijn verhaal doen. Maar hij zei van, ik doe dat toch maar niet. Want ja, ik heb de krijgen maar een gemeente die het aan de kant van Doeksen stiet. En stel als Doeksen, wat ik zei, van als EVT verdwijnt, ja, dan moet ik toch maar die boord heen weer. En ik heb een bedroeg. Dus ik doe dat net. Maar hij wil het stom graag wel vertellen dat ik zei van ja, dan, misschien is dat een optie anoniem. Dus ik alleen had Loert opnaam. En nou ja, dit is eigenlijk wel het van het programma. Hè? Want je draait het in feite om. Maar het Doeksen dan volle macht? Nou ja, als je die man lul met de wol. Dan moet je je voorstellen, goed 100 maaiwerkers van Doeksen wij op dat eiland. Maar alle huishoudens daarachter. En dat is verweven door verenigingen, door oren, werksituaties. Dus ja, die lijntjes rennen allemaal terug elkaar. En ja, dus die druk is enorm op de hele nieuwskip daar. Ja, want aan de ene kant is er vanzelfde druk op de mensen van de pro-EVT'ers, zeg maar. Ja. Maar er is dus echt druk aan de kant van de maaiwerkers van Doeksen. En ik daar heeft er nog speciaal in voor interviewd, hè? Ja, want die druk is er natuurlijk ook. Want ja, die vele de reorganisaties uit Doeksen komt er misschien aan. Dat die EVT trok iets met de meest kon slaan uit Doeksen. Nou, dat is natuurlijk voor de maaiwerkers in dat dreig. En ik heb Joop Stienstra interviewd. En dat is de walchef, zeg maar. En die heeft ook wel een goed verhaal over. Dit we even zien. Joop Stienstra werkt het zo'n 1989 bij rederij Doeksen. Lange tijd weer veiligheidsofficier op veerboord Friesland. De laatste jaren is Stienstra walchef voor Doeksen in de haven van Skielge. Hij verneemt grote onrecht bij zijn collega's. Vooral om de directie vanwege de financiële situatie dreigt mij ontslagen. Ik denk dat de rederij zich in eerste instantie gaat richten op de inleners, de mensen met een duurcontract. En dat die voor problemen worden gesteld. En ja, daar tref je toch een gezin mee. En dat zijn dan een heleboel gezinnen, in tegenstelling tot het EVT, die hier op de Schelling wonen. En hier op de Schelling hun inkomsten moeten zien te genereren. Er wordt heel veel over gesproken. Men begrijpt niet waarom er niet van overheidswegen sneller en adequater wordt ingegrepen hierop. Het is natuurlijk wel zo dat je in de persoonlijke sfeer wel gauw het onderwerp veerbotenkwesties aan de orde stelt. Wij doen dat zelf liever niet. Ik neem aan dat de jongens die bij EVT werken dat zelf ook liever niet zoeken. Want het is nooit fijn om continu daar maar mee geconfronteerd te moeten worden. Ja, als je maar diep genoeg graaft, dan kom je wel twee kampen tegen. Wat Doeksen wel zou kunnen gaan doen, is natuurlijk wel iemand hier neerzetten die voor hun de zaken kan behartigen. En ook direct aanspreekbaar is voor de mensen. En dat is iets wat de eilanden wel mist, denk ik. De directeur van voorheen, Jan Doeksen, zo, die kreeg een klap op de schouder in de kroeg. En daar werden hele zaken besproken. Ja, of ze dan werden opgelost is een tweede, maar het contact was er wel. En dat is iets wat ze wel missen hier op het eiland. Naar mijn mening zijn die gevolgen op lange termijn vrij desastreus als dit zo doorgaat. Want als rederij Doeksen een dienstregeling moeten inkrimpen naar aanleiding van deze, in mijn ogen, valse concurrentie, dan lever je toch een stuk in voor de eilanders. Het voetbal kan niet meer doorgaan voor de jeugd op zaterdag, heen en terug. Patiëntenvervoer van en naar de wal. De mensen met kanker die voor bestraling moeten. En zo zijn er nog meer van die schrijnende gevallen. Die pak je dan. Dat doet zeer. Ja, staatssecretaris Mansveld van Mansveld heeft nou besloten per 1 februari, dus dan moet de EVT net meer varen. Komt daar mooi de rest ook weer waarom?
dat is nog maar de vraag. Hè. Zij het dienen, hoe het de rechter is ik bij de rechter wist. De EVT het zijn van wij tekenen protestie aan. Rechter het zijn is onterechte. En dan komt er nog een heger beroep van de EVT. Dus dat speelt nog 4 februari. De kans is groot dat ze dat verliezen. Hè? Want, de EVT? De EVT, ja. Want hun argumenten mis af van tafel varen in die rechtszaak. Dat ik denk van, dat komt mijn heger beroep ik net goed. Nou ja, en dan speelt op de achtergrond nog een heel verhaal in Europa. Hè? Want die monopolies, dus die concessies voor Doeksen, dat wordt nog getoetst onder het Europees recht. En die zaak rent nog. En eigenlijk komen er pas antwoorden op medio 2015. Dus het kan wezen dat de EVT per 1 februari net meer passagiers oerzet. Maar ze kan bijgelijks voor mijn vrachtvaarten gaan. En misschien hebben ze nog wel een andere creatieve oplossing om toch met passagiers... Maar ze liet het er net bij zitten, de EVT? Nee, dat is... Die indruk heeft al heel sterk? Nee, dat had er een pekertje met zijn, de directeur en weer op. Wij gaan ermee door. We gaan ermee door. Want het, eigenlijk Europa zijn het van stappen ja of nee. Nog één vraag, want van waar heeft nou eigenlijk veel de meeste sympathie? Aan de ene kant Doeksen of toch EVT? Gewoon puur als passagier? Ja, het is natuurlijk altijd een beetje een Calimero-effect. Hè? Je bent natuurlijk eigenlijk voor de Lietse, David en Goliath. Dus dat is voor de EVT. Dus zo viel de meeste sympathie van de EVT. Dat luistert maar nou in de moelen. Maar dat hier ik altijd wel, ja. Maar ik moet ook zeggen, ik vind het heel moeilijk, omdat ik toch zorg dat wat het met Doeksen doet en wat het met Eiland doet. Dus eigenlijk vind ik het een hele moeilijke vraag. Ja, nou goed, we zullen zeker zien. De documentaire is sneun te morgen om 11:00 en snuit een beetje om 11:00 te zien op Nederland 2 en snuit de hele joen bij u op Omroep Friesland. Joen, dan is de première van Vaderpaard en de theatervaststelling die het makken wordt in het raam van het 124-jarige bestaan van het Friesk Hienstenstamboek. Achter de schermen is de hele week druk werken om de vaststelling op die in elkaar te krijgen. Verslagjouwer Albert Jensma wie erbij en zeg hoe een Shetland pony het verdomde om een Friesk hinder te spelen. Eigenlijk niet om behelpen zo. Ja? Het is de aasje. Dan is hij gewoon echt op tijd. Dan is hij echt op tijd. Marjolein die gaat mee, die speelt dus het zoontje van Heid op de show. Dat is het moeilijkste, muziek. En bij ons komen er nog een paar cowboys die gaan schieten. Ja. Vanavond allemaal weer heel op stal staat, is iedereen weer gelukkig. Daar draait het om. Het blijft altijd spannend, het blijft altijd dieren. En op YouTube staat het natuurlijk vol met dat soort spannende dingen. En dat houdt jezelf wel weer even scherp, ja. Dan weet je gewoon wel even van, joh, er is wel een keer een grens. En zoek hem op, maar ga er niet overheen, want dan weet je hoe je erbij ligt. Even een beetje de verzuring eruit lopen. Dus zij probeert mij na te doen. Ja. Dus zij heeft wel een lasso, maar zij doet niet wat ik doe mooi. Dat kan zij niet. Maar zij doet wel... Zij kijkt naar mij en ze probeert dat na te doen. Ja. Ik werk normaal in Disneyland Parijs. En zij doet wel eens mee met shows. En dan doen we meestal een presentatie zoals we die hier ook gaan doen van Maxi en Minnie. Dus een groot paard, klein paard, spiegelen aan elkaar. En een grote persoon, kleine persoon spiegelen aan elkaar. En dan laten we verschillende trucjes zien. Een stukje vrijheidsdressuur, liggen en dat soort liggen, knielen van het paard. En zelf wat kleine dingetjes. Van Jos, even luisteren. Hoor je Giel van Jos, dan zit je in Jos. Dus na de laatste tekst van Cheddar maak je hele duidelijke Giel. Dat is het begin van de muziek. Oké, ga je gang. Lyceum, Romi, waarom?
nogmaals, is het geïnspireerd op het gedicht zijn er verschillende verhaallijntjes. Eén daarvan is ook weer het verlangen naar de jeugd. Naar de nostalgie ook van de jeugd, van het spelen vroeger. En dat heb ik ook opgepakt door ook een kind in de voorstelling te hebben. Die dat ook speelt met zijn paard, zijn Friese paard, wat kleiner is nog. En een fantasie heeft van cowboytjes spelen, indiaantjes spelen. En dat roept Tjebbe als het ware op ook in zijn gedicht. En dat voeren wij een klein beetje uit. Ja, en dus beide cultuurspecialisten binnen tussen al ons coach, Steven Sterk en Sjoerd Bootsma. Heren, welkom. Je zit vanzelf te zien, ik naar je vaderpaard. Maar Steven, ik moet eerst beginnen met een felicitatie. Want je bent genomineerd voor die boek De Midden en de Beide Einden. Lokweeske, dat is mooi. Kan dat als een verrassing? Ja, ik wist van niks. Dat wist van niks? Ik kwam hier in de gitaar en wist ik weer op een radio. Nou, dan zei ik, ja, het zal wel. Ja. En pas later kwam ik erachter genomineerd weer. Nou, hartstikke mooi. Ja, genomineerd voor de Ring van de Veldenprijs. Het wie net in de buurt trouwens? Nee. Tweede boek, hè? Die skreunhest. Ja, ik heb een keer een dichtbond geschreven, maar dat mij net niet meer weten. En daarna nog een keer een roman. En dit is verhalen met biografische elementen. Oké, autobiografisch? Bij autobiografische elementen. Oké, want er moest wat voor die oorschreeuwen. Nee, ik wil een verhaal vertellen. Oké. En ik ben net Mandela, dus mijn verhaal is minder nieuwsgierig dan de meeste dan dat van Mandela. Dus ik heb er een mooi verhaal van maken. Ja, en dat is nomineerd met nog 4 oren, maar die oren van jou die kist helemaal net, hè? Die heb ik net lezen. Nee, maar kist ze wel, die schreeuwers? Ik kan gewoon schreeuwers, ken ik al. Oké, ja. Maar goed, ja. Die prijs is voor die. Dat zullen we zien. Maar dan is het nog in januari, toch? Hè? Dan februari, excuus. Dan wordt bekendmaken waar de winnaar is. Maar goed, jongens, op cultureel Maart. Wat had 2014 voor u in petto? Laten we beginnen met Eurosonic, Noorderslag. Van 15 tot 18 januari in Grace. Ja. Maar een heel soort Friese bands. Ja, zoveel dat ik een stuk of 10 geloof ik wel. Ja. Dat is lang geleden. If ever, zeg maar. Ja, maar zit de Friese popmuziek echt in de lift? Ja, en dit is het bewijs ervan. Want anders heb je geen 10 Friese bands op Eurosonic Noorderslag staan. En voor de mensen die dat niet weten, Eurosonic Noorderslag is een beetje het staalkaartfestival voor de Nederlandse en Europese popmuziek. Dus als je daar staat, dan is het wat. Dan is het echt wat. Ja, Dus van die bands, die maakt het aan zijn mooi. Dan zitten we even naar een paar fragmenten zien van die bands die daar aan zijn stenen op het Eurosonic Festival in Grace. Ja, uit zo in die lijsten, Black Box Red, dan liep het alweer wel een beetje op elkaar, vind ik. Het is wat dromerig, hè? Ja, het is wat dromerig. Ja. Wat maakt het nou bijzonder, Sjoerd, die bands? Waarom staan ze daar? Omdat een aantal van die bands echt een sound met elkaar gemeen heeft. Een beetje dat dromerige, hè, wat je net zegt. Het is goed binnen dat genre. Maar als groep vallen ze ook op. Dus Friesland heeft een beetje... Ja, je kan een beetje zeggen dat het een beetje een soort van noordelijke sound heeft. En dat is hoe mag het internationaal, Sjan? Zit dat internationaal niveau? Hoe mag ik het vertalen? Dit is internationaal, zeg maar, staat dit op het punt om de grenzen over te kunnen gaan. Oh ja. En het Eurosonic Festival is een plek waar heel veel buitenlandse programmeurs en boekers van festivals uit heel Europa komen naar dit soort bands te kijken. Dus je moet het zo zien, op dat festival, daar worden bands geboekt. Okay. Dus als je het daar goed doet, ja, dan ga je veel spelen. En welke van dit soort zien, die dus nou aanstaan op het Noorderslagfestival stenen, van dit soort zien Friese bands, Things Tono, ja, dat is een beetje een glazen bullshit, maar op langere termijn jaren we daar nog echt een heel soort van. De jongens Diff die je net zag, met die heel mooi gitarist. Ja, dat is een hele goede band. Is misschien, ja, dat sowieso. Gisteren in De Wereld Draait Door, The Future's Dust.
1,8 miljoen kijkers gisteren geloof ik. Dat is waanzinnig. Dat is een band die het heel goed doet. Nou, om er eens 2 te noemen. Ja. Oké. En Thomas Azier zagen we. Dat is een beetje een smokkelfries, want hij woont al een jaar of 4 in Berlijn. Maar die is waanzinnig. Die heeft een Nederlandse deal getekend. Echt heel goed. Ja. Hey, ons af weer de muziek. Steven, kunnen we nog op oor cultureel meer wat verwacht je in 2014? Ja, vanzelf zit een soort te gebeuren. Cultuur is breed. Waar ik zelf nu zorg is Fries Goud en Zilver. Dat is een groot project van de Otto McKingba Stichting. Ja. Komt in het Fries Museum, hè? Tentoonstelling in het Fries Museum. Een hele grote publicatie van 3 delen. Dat helemaal alles gefotografeerd wordt en uitlijnd wordt. En Fries Zilver is internationaal heel groot. Maar het is van uw beleving toch vaak iets van beppers. Van pakers en beppers. Maar dat kan ik wel heel sexy worden. Hè? Dat is, toch, hoe maak je het nou zilver sexy? Daar snap ik helemaal niks van. Ja, het is natuurlijk een prachtig een materiaal. Het is een prachtig materiaal. Ja. Het is gelezen, het is krek als het shell is. Hè? Maar het zit hier in de hoeken. Ambacht is best sexy, hè? De laatste, als je naar de trend kijkt. Ambacht is heel sexy aan het worden. Ja, dit ken het niet meer. Dit is een ambacht. Zeg je een Sankje Nieuw. We hebben nog heel de hele wereld nog versteld van shit. En vaak dingen die het uitbrengen. Maar vaak er niet meer in. Nou, dit is een kans voor het Fries Goud en Zilver. Om weer sexy te worden. Sexy zilver. Ja. Nou, ik ben heel benieuwd. Jongens, eventjes naar de culturele Haatstad. Want op 6 september, dat was een historische dag zelfs voor de Haatstad Ljouwert. Toen werd bekend dat Ljouwert in 2018 de culturele Haatstad werd. Toen was er een beetje even een impasse, hè. Er was even stilte van de storm. Maar in februari komt de organisatie weer een beetje naar boeten hoe de organisatiestructuur en de organisatie opzet. Ja, je kent het liedskalig van, je kent het grutskalig van, zoals in Marseille. Liedskalig als in Zweden, maar doen we er maar 15, dacht ik, hè? Ja, dat weet ik niet. Ik geloof Marseille wel 150 of zo. Ja, precies. Werk je die vaak aan u? Grutskalig opzetten of liedskalig? Nou ja, heel simpel. Kleinschalig. Als je kijkt naar wat er in het bidboek staat en waarom we dat gewonnen hebben, is omdat we met elkaar hebben gezegd, is we kiezen voor de eigen regio, de mensen die daarin talent hebben. En daar gaan we dit mee bouwen. En we houden het lean en mean. Klein en krachtig. Ja. Nou, dat dus. Ja, nou ja, oké. Dan nog wat sa. Bij deze bepaald. Ja. En dan even stilte van de storm. Dat is echt wel logisch, hè. Want ik dacht bij mezelf, waarom jij niks van culturele Haatstad. Maar in februari dan kom je echt wat de boeten met de organisatie opzet. En hoe komt deze joen? Want ik heb begrepen, dat zit een beetje in de programmering. Het is in de harmonie. Hoe komt die joen er een beetje uit te zien? Ik heb geen idee. Nou, dat is wel een idee. Ja, nee, ik heb echt dat zit in de programmering. Nee, dat is, je zit me mooi voor het blok. Het enige, ik weet het echt niet. Dat meen ik oprecht. Ja, ik niks zeggen. Nou, ik weet dat er een wens is om iets te doen. Waar een aantal partijen voor is gevraagd. Je vraagt het me nu. Waarvan wij hebben gezegd, nou is dat wel verstandig. Want dat is heel kort dag. Ja. En dat gesprek dat zijn we nu aan het voeren. Dus, Oké, nou, ik weet nog meer. Oh, kijk, daar ben ik heel benieuwd naar. Ja, ik weet dat er is een budget. Want het feestje maar €84.000 kost je. Zo. €84.000. Nou. Maar dan komen we met 3 bands. Is dat zo? Echt waar? Ja. Echt? Maar welke bands? Ja, dat weet ik niet. Nou, ik ga heel gauw een band beginnen, denk ik. De Jure-bands. De Jure-bands, dat liep het mij namelijk een Jure-feestje. €85.000. Ja, dat is een boel geld. Voor 3 uurtjes in de harmonie. Voor 3 uurtjes, ja. Het zal wel iets meer dan 3 uurtjes zijn. Ja? Maar, maar dan ik begreep wel, Sjoerd... Oprecht. Ik weet het echt niet. Okay. Ik weet wel dat ze wat willen, dat er wat speelt, dat er wat mensen zijn gevraagd. Dat we hebben gezegd, nou, weet je dat zeker? Dat is allemaal heel erg kort dag. En dat is wat ik weet. Misschien zijn er andere mensen gevraagd om wat te doen. Dat zou heel goed kunnen. Ja, en hoe moet je dat dan hun vragen? Ja, maar hoe zou dat feestje eruit komen te zien? Wat zou het willen? Ja, ik heb net voor de scalen. Wat ik heel nieuwsgierig ben, zo van die maar de grote stappen maken worden. Er is maar 1 bestuurslid van zijn stichting. Er moet een bestuur vormen worden, dus er bouwen ze een huis. En als je de contouren van een boerderij te maken, wordt net moderne architectuur. En andersom ik net. Dus deze stappen die in dit hier dienen worden, ben ik heel nieuwsgierig naar. Ja. Wordt het die groep van intellectuelen en artiesten die mij praten mij? Wordt het een groep van bestuurders die graag besturen willen omdat het goed op hun cv zit? En dat vind ik de meest nieuwsgierige van dit hier. Als die stappen net goed doorst, dan is het heel goed achterstand. Dan ben je de draagvlak kwijt. En dit is een proces waarbij het draagvlak het belangrijkste is. We hebben met elkaar gezegd, dit doen we van onderop. We doen het met elkaar. En dat betekent dat je met iedereen moet gaan praten en dat je het samen doet. Als je dat niet doet en je haalt een of andere dure bobo hier naartoe die dat allemaal gaat bepalen, dan denk ik dat het heel moeilijk wordt. Maar het is weer een mooi einde, jongens, op deze toonstune. Meerskip en draagvlak. Dat is weer de toverwudde van de culturele Haatstad van Ljouwert. Heren, Tiegetak, wil er trouwens even heel kwart een mooi cultureel hier? Nou, we worden geen
geen culturele hoofdstad. Nee. Cambuur wordt geen kampioen. We hebben geen mooie nieuwe festivals. Nee, oh. Het wordt een rustig jaar, denk ik. Oh ja? Ik zal nog helemaal... Ja, maar Steven het is zilver nog. En Joen heeft het vaderpaard. Oh, dat is exact. Oh, heren, Tiegetank, ons af hier. Morgen, dan is de schreeuwer Dan Brown in Friesland. En we vregen hem dan hoe de vaststelling vaderpaard. Montesjen dus in Bient. Waar wint? Want dan, hoe dan ook, nog een hele gezellige jong. Dag.